Lieve dromenanders, welkom bij een nieuw magisch verhaal. Het verhaal van vandaag gaat over Tim de winterse schildpad. Op een koude winteravond, toen de maan hoog aan de hemel fonkelde en de sneeuwvlokken zachtjes naar beneden dwarrelden, maakte Tim, de kleine schildpad, zich klaar voor het meest magische feest van het jaar, het winterfeest. Tim woonde in een gezellig holletje onder een dikke laag sneeuw, samen met al zijn vriendjes uit het bos. De dieren waren druk bezig met het versieren van de bomen met glinsterende lichtjes en het bouwen van een grote sneeuwman in het midden van het bos. Iedereen was opgewonden voor het winterfeest dat die nacht zou plaatsvinden. Tim was echter een beetje verdrietig. Hij wilde zo graag deelnemen aan het feest, maar hij was bang dat hij te langzaam zou zijn in de dikke sneeuw. Zijn vriendjes zagen zijn verdriet en besloten hem te helpen. Samen werkten ze aan een speciale slee, versierd met kleurrijke linten en fonkelende sterren. De slee was perfect voor Tim. Toen het winterfeest eindelijk begon, trokken alle dieren hun warmste mutsen, sjaals en wanten aan. Tim kroop op zijn prachtige slee, klaar voor het avontuur. Het bos was verlicht met glinsterende lichtjes die de sneeuwvlokken als diamanten deden schitteren. Terwijl Tim voorzichtig door de sneeuw gleed, ontmoette hij allerlei winterse vrienden. Een groepje vrolijke pinguïns speelde tikkertje op het ijs, terwijl de konijntjes een sneeuwballengevecht hielden. Tim lachte en gleed mee, voelend hoe de koude winterlucht zijn schild verwarmde. Toen ze bij de grote sneeuwman aankwamen, begon de muziek te spelen. Alle dieren dansten en lachten en Tim voelde zich eindelijk als een echte feestvierder. Ze deelden warme chocolademelk en smulden van heerlijke winterlekkernijen. Het winterfeest ging door tot in de late uurtjes, maar Tim voelde zich niet moe. Hij genoot van elk moment, van het gezelschap van zijn vrienden en van de betoverende winterse sfeer. Uiteindelijk gleed Tim terug naar zijn holletje onder de sneeuw, met een hart vol vreugde en herinneringen. Terwijl hij in zijn gezellige hol kroop, droomde hij van het volgende winterfeest en alle avonturen die nog zouden komen. En zo eindigde de magische winteravond voor Tim, de winterse schildpad, die ontdekte dat zelfs langzame schildpadden de snelste pleziermakers kunnen zijn tijdens het winterfeest. Tim en de betoverende sterrennacht. Na het geweldige winterfeest kon Tim de schildpad niet wachten op meer winteravonturen. De volgende dag brak aan met een stralende zon en een helder blauwe lucht. Terwijl de sneeuwvlokken nog steeds zachtjes uit de hemel dwarrelden, besloot Tim op ontdekkingstocht te gaan door het winterse bos. Diep in het bos ontmoette Tim een wijze uil die op een tak zat te kijken naar de glinsterende sterren. De uil vertelde Tim over een betoverende sterrennacht die eens in de winter plaatsvond. Het gerucht ging dat de sterren dan extra helder schenen en dat de dieren in het bos een wens mochten doen. Vol opwinding besloot Tim op zoek te gaan naar de betoverende sterrennacht. Samen met zijn vriendjes, de konijntjes, de egeltjes en de vogeltjes, begon hij aan een avontuurlijke tocht door het besneeuwde bos. Terwijl de zon langzaam onderging en de maan zijn zilveren gloed verspreidde, bereikten ze een open plek in het bos. Daar twinkelden de sterren helderder dan ooit tevoren. Het leek alsof de hemel een magische deken van fonkelende diamanten had uitgespreid. In het midden van de open plek stond een oude eik, zijn takken versierd met glinsterende ijspegels. Tim en zijn vriendjes keken vol verwondering naar de betoverende sterrenhemel. Toen, net zoals de uil had verteld, begonnen de sterren te dansen en fonkelen. Tim sloot zijn ogen en deed een wens. Hij wenste dat alle dieren in het bos gelukkig zouden zijn en dat de vriendschap tussen hen voor altijd zou blijven bestaan. De andere dieren deden ook hun wensen en de betoverende sterrennacht vulde de lucht met de magie van vervulde dromen. Na deze bijzondere nacht keerde Tim terug naar zijn holletje onder de sneeuw, zijn hart vervuld met warmte en vreugde. De winter was niet alleen koud, maar ook vol magie en wonderen. En zo eindigde het tweede deel van Tim's winteravontuur, waar hij ontdekte dat de betoverende sterrennacht niet alleen dromen liet uitkomen, maar ook de kracht van vriendschap en samenzijn benadrukte. En terwijl Tim de schildpad in zijn holletje in slaap viel,
fluisterden de sterren boven hem hun eigen slaapliedje, waardoor zijn dromen nog magischer werden. Tim en het geheimzinnige ijspaleis. Een paar dagen na de betoverende sterrennacht ontwaakte Tim de schildpad met een nieuwsgierigheid die zijn schild bijna deed tintelen. Hij hoorde geruchten over een geheimzinnig ijskoud avontuur dat op hen wachtte in het hart van het winterse bos. Tim verzamelde opgewonden zijn vriendjes, de konijntjes, de egeltjes en de vogeltjes, en samen begonnen ze aan een avontuurlijke reis door het krakende bos, waar de bomen glinsterden als zilveren torens. Na een tijdje bereikten ze een open plek waar een prachtig ijskasteel oprees. Het ijskasteel fonkelde als een kristallen droom en straalde een mysterieuze gloed uit. Tim en zijn vriendjes keken met open monden naar het schitterende schouwspel. Toen, uit het niets, verscheen de ijsprinses. Ze was gekleed in een jurk van fonkelend ijs en had ogen die schitterden als de helderste sterren. De ijsprinses begroette Tim en zijn vriendjes met een glimlach die de kou deed smelten. Ik heb jullie hierheen geleid omdat ik hoorde over jullie avonturen en de betoverende sterrennacht, zei de ijsprinses met een zachte stem. Nu nodig ik jullie uit om de magie van mijn ijskasteel te ontdekken. Ze opende de deuren van het ijskasteel en binnenin was een betoverende wereld van bevroren wonderen. Er waren ijsbeelden van dansende dieren, glinsterende ijspegels die als kroonluchters aan het plafond hingen en een betoverende ijsvijver waar de dieren op kon glijden. Tim en zijn vriendjes waren sprakeloos van verbazing terwijl ze het geheimzinnige ijskasteel verkenden. De ijsprinses nam hen mee naar de hoogste toren, waar ze samen uitkeken over het winterse bos dat zich onder hen uitstrekte als een betoverend tapijt. De ijsprinses glimlachte en zei: "Jullie hebben de kracht van vriendschap en de magie van de sterren ontdekt. Nu mogen jullie de betovering van mijn ijskasteel altijd herinneren als een teken van de ongelooflijke avonturen die jullie hebben beleefd." Met een laatste fonkeling verdween de ijsprinses en Tim en zijn vriendjes keerden terug naar hun gezellige holletjes. Terwijl ze onder de warme dekens kropen, fluisterden ze over het geheimzinnige ijskasteel en de onvergetelijke winteravonturen die ze samen hadden beleefd. En zo eindigde het derde deel van Tim's winteravontuur, waar hij ontdekte dat de magie van de winter niet alleen in het bos te vinden was, maar ook in onverwachte ontmoetingen en betoverende ijskastelen. Terwijl de sterren hoog aan de hemel schitterden, droomde Tim van nog meer winterse avonturen die op hem wachten in het magische bos. Slaap lekker, lieve kinderen.